traagheid van de tijd vind ik heel belangrijk om dat uit te duiden. En waarom vind je het belangrijk? Nou, omdat deze tijd in alles heel snel gaat en daardoor is het gewoon interessant om dingen juist heel langzaam gaan te laten. Dat vergt een hele andere manier van zien. Dan kan je in het beeld komen en dan overrompelt het beeldje. Johan van Aken liet hem inspireren door de stilte. Hij wilde de tijd vertragen. Naast het schilderen van abstracte landskippen maakt het ook videokunst. Ja, de keus begint altijd voor mij zien en ontdekken. Dat wie uiteindelijk in mijn jonge jaren wie dat fotografie. En toen in de schilderkunst ben ik begonnen vanuit het landschap. Dat was mijn eerste. En vanuit het landschap ben ik in het geometrische abstracte waarom kwam. En van daaruit weer waarom naar het landschap. Maar nu ik dus met video bezig ben, is het weer zo van, nou kijk mooi wisselwerking, want normaal zie ik op video, ik wil geometrisch abstracte dingen die ik vervolgens weer broek voor het schilderen. De volgende deelnemer is Nienke Rix-Joekema. Je wil haar een aantal keuzes van lezen. Welke binnen dat? Inspiratie of een glas wien, de stad of platteland of muziek en de stilte.